Dit is het dan. Een doek van vilt en ziede, verven maar hele oude plantenkleuren. Uiteindelijk wordt het nog volle grutter, zijn 21 meter breed. Het kunstwerk met meestal het Frieske gevoel aan. Dan bedoel ik eigenlijk naast het Friese landschap, maar ook de helderheid die ik ervaar nu ik hier 10, 12 jaar in Friesland werk. De helderheid van de mensen, de duidelijkheid, de ruimte. Iedereen beleeft het op een andere manier en dat vind ik ook zo leuk eraan. En dat is ook iets wat je in een museum wil. Hè? Dat iedereen vanuit zijn eigen perspectief, vanuit zijn eigen manier, vanuit wat hij zelf beleeft, ernaar kijkt. Het doek komt in de hal van het Nije Museum. Door de zo meestens aan mij te nemen het museum in. Op het Zeiland wordt intussen een drok trobouwd aan het Fries Museum. Alles verint neven schema en het bouwwerk zit er hecht in. Toch gaat het pas in 2013 iepen. Dat komt omdat er nog een soort gebeuren moet. Die kwetsbare spullen die hebben een klimaat nodig. En als dat niet goed is, ja, dan gebeurt er van alles mee. Nou, dat is nou juist niet je taak die je als museum hebt. Dus dat klimaat dat vraagt ook heel veel tijd. Daar moeten installaties in, dat moet allemaal afgeregeld worden. Ja, dat is precisiewerk, is weerbarstig ook. En dat vraagt een hoop tijd. Boven dat moet het hele museum ik nog injochten worden. De kop is er in elk geval al. De eerste doek waarin het Nije Museum is bekend. Claudia Jongstra had 2 jaar de tijd om deze megaklus aan te krijgen. We maken het in Spannum, daar zijn de werkplaatsen. Maar voor grote projecten huren wij ook vaak een judohal in Wommels, dorp verderop. En dat is verrukkelijk in Friesland dat iedereen altijd meedenkt. En als je ruimtegebrek hebt, dan is er altijd wel iemand die zegt, nou, ik heb een plek en kom maar.